Het is je dus gelukt om het te bevrijden met dankensgroot. Jeetje, zo te zien ben je echt mijn type. Nee. What up YouTube, super tof dat jullie kijken naar een nieuwe video op mijn kanaal. Mijn naam is Rikachu en vandaag gaan we verder met The Legend of Zelda Breath of the Wild op de Nintendo Switch. We gaan een aantal hele toffe dingen doen. We gaan 3 dingen doen. Ik ga jullie een vee laten zien en jullie denken waarschijnlijk bij een vee van oh, dat is best wel een knap wezen, maar nee, deze vee is niet knap. We gaan een herinnering bekijken. Dat is ook best wel tof, het zijn soort van tussenfilmpjes die laten zien hoe het er 100 jaar geleden aan toe ging. We gaan eigenlijk 4 dingen doen, want we gaan ook nog snel 1 tempel oplossen. 1 shrine gaan we doen, zodat we 8 heldenbollen hebben. Waarmee ik dus straks 13 hartjes heb. En jullie weten wat we met 13 hartjes kunnen doen? Yes, maar dat gaan we pas op het laatst doen. Als je zo'n ding ziet, dan moet je naartoe, want daar is een vee in. Jongeman, luister eens naar mijn verhaal. Tuurlijk, ik ga luisteren naar jouw verhaal. Absoluut geen probleem. Ik ben de grote vee, Kaisa. Deze plek was ooit een prachtige bron. In de loop der jaren werden er steeds minder roepjes geofferd, waardoor ik mijn kracht verloor en er nu dus zo uitzie als een of andere, ja, meloen met stekels en een puntje eraan of zo, weet ik veel. Ik smeek je om een donatie, zelfs een paar roepjes zou helpen. Ik heb maar 1000 roepjes nodig. 1000 roepjes heeft zij nodig. Nou, zullen we 1000 roepjes gaan geven? Ja of nee? Nou ja, laten we het maar gewoon doen, hè. Dan gaan jullie zien dat deze vee niet bepaald een knappe vee is. En nou ja, kijk maar gewoon. De kracht. Oh yeah, de kracht, het borrelt en het bruist. En dan, komt dit er ongeveer uit. Uit het water, uit deze gigantische bloem. Wat een knapperd, hè? Echt bizar, echt. Waarom maken ze die veeën in elke Zelda gewoon net even een stukje lelijker? Deze valt nog mee. Ik heb ergere gezien. Het is je dus gelukt om het te bevrijden met dankensgroot. Jeetje, zo te zien ben je echt mijn type. Nee. Ik ga niet bij jou wonen. Dat was geen grapje. Maar je bent best schattig als je zo verschrikt kijkt. Oh, nou, dankjewel. Schattenbout noemt ze ons. Nu is het mijn beurt om je te bedanken. Als je de materialen hebt om je kleding te verstevigen, zal ik ze voor je verstevigen. Dus hier kan je je gear upgraden, je kleding. Dat kan je dus op deze manier doen. Alle dingen die hier dus staan en niet doorzichtig zijn, die kunnen we upgraden. Dus bijvoorbeeld deze. Of ik ga deze sowieso upgraden, want deze is wel echt nice. Die is wel echt nice. Nou, doe je ogen maar dicht dan, jongens. Dan gaat zij even onze materialen upgraden. Dan krijgen we een dikke kus. Man, oké dan. Ja, we zijn er een beetje moe van. Oh, kijk hoeveel sterker deze wordt. Deze gaat van 8 naar 12. Dat is echt super nice. Super nice. En we gaan gewoon nog even wat meer kleren upgraden. Deze Hyliaanse scheenplaten gaan we doen. Die kus sla ik even over, hoor. Hoppakee, ook van 7 naar 12. Nice. Dan doen we de Hyliaanse kap ook gewoon, want die hoort er ook een beetje bij natuurlijk. Zo, lekker van 5 naar 8. Serieus, we kunnen die Hyliaanse scheenplaten gewoon nog een keer upgraden, jongens. Super nice. Oké, dan gaan ze van 12 naar 18. Bizar. Oké, dus daar heb je al die materialen voor nodig, jongens. Daarvoor moet je goed materialen sparen en we krijgen weer een kus. Nice. Van 12 naar 18 maar liefst. Hoppakee. Supergoed. Die kat die kunnen we ook nog een keer doen. Dat gaan we zeker doen. En de rest doe ik ook gewoon nog even. Oké, we zijn klaar bij de vee. En dit is nu onze sterkste outfit. We hebben maar liefst 42 verdedigingspunten. Dus dat is best wel veel. Ik zie hier nog een fairy vliegen. En het volgende wat wij gaan doen is, en dat zei ik net eigenlijk ook al, terwijl we dit niet gaan halen, ben ik bang. Volgens mij hebben we wel minder uithoudingsvermogen nu of zo met deze outfit. In ieder geval, het volgende wat wij gaan doen is ergens op deze berg. En dat is naar een herinnering toe. Ik ben de vorige keer in mijn vrije tijd, toen ik eigenlijk gewoon zelf Zelda aan het spelen was, zonder op te nemen, daar al naartoe gelopen. Maar ik heb hem toen niet gepakt, omdat ik vond dat ik dat wel gewoon met jullie moest delen. Volgens mij is het, ja, het is op die berg daarachter. Dus daar gaan we nou even naartoe zweven. Ik zie daar ook nog wat. Even kijken wat daar is. En daarna gaan we de berg beklimmen. Oh, oké. Daar zie ik ook een wachter. Dus we moeten uitkijken. Ik zie hier een paar kistjes volgens mij. Ja, zie je. Hoppakee. Kist nummer 1. Wat zit hier in, jongens? Wat zit er in deze kist? Er zit een... Oh, een zilveren roepje. Hoppakee. Dan hebben we alweer 100 van onze 1000 muntjes terug die we net aan de vee hebben gegeven.
En dan gaan we kijken wat er in deze kist zit. Een meteorstaf is wel nice. Daar heb ik geen ruimte voor. Maar daar kan ik nog wel wat ruimte voor maken. Zodat ik gewoon deze wel op kan pakken. Nice. Dan gaan we proberen deze berg te beklimmen. Dan moeten we denk ik daar naartoe. We kunnen sowieso wel hier op deze rots klimmen. En hier kunnen we dan eventjes uitrusten. Zo, nice. Dan kunnen we daar ook weer uitrusten. Nou, weet je wat? Ik zie jullie boven wel gewoon. Oké, we zijn inmiddels boven bij de eeuwenoude pilaren. En die naam zegt het al een beetje dat je hier waarschijnlijk wel iets goeds kan vinden. De eeuwenoude pilaren. En dan is hier straks een shrine die we gaan oplossen. Maar eerst gaan we even naar de herinnering toe lopen. En dat was hier. En ik heb hem dus ook nog niet gezien. Dus ik ben wel benieuwd wat dit dan voor herinnering is. We gaan eens gewoon kijken. 100 jaar geleden in de wereld van Hyrule gebeurde dus blijkbaar het volgende. Hij pakt zijn Sheikah steen. En yes, dit is inderdaad de afbeelding waarvan we konden aflezen dat het hier is. Daarom wist ik dat we dus hier naartoe moesten. Ik herkende het. En gaan we eens kijken wat hier dan 100 jaar geleden gebeurde. Link doet zijn ogen een beetje dichter en dan ziet hij het. 100 jaar geleden stond wie hier zo? Zelda zat daar bij de Sheikah-zuil, waarmee je dus die poort kan openen, die shrine kan openen. Heeft ze dat ook geprobeerd? Dat heeft ze geprobeerd. Maar het lukte niet. En waarom lukte dat niet? Het lijkt erop dat dit gebouw alleen open gaat voor degene die door het zwaard is verkozen. Ah, kijk. Dat verklaart een hoop. Dat verklaart een hoop. Oh. Er is een andere manier, hoopt Zelda. Hoe komt ze binnen? Ik snap het niet. Wie komt daar aan op zijn paard? Kijk, dat is Link. Is ze daar blij mee of niet? Is ze daar nou blij mee of niet? Ze kijkt niet zo blij. Oh. Nee, ze is dus niet echt blij met ons. It seems I'm the only one with a mind of my own. Oké. Ik heb niemand nodig, wat de koning ook zegt. Ga terug naar het kasteel. En zeg dat tegen mijn vader. Dit is volgens mij herinnering nummer 3. Dus dit is nog best wel aan het begin van alle herinneringen. Ze heeft trouwens wel een mooi paard. Zag je dat paard staan? Het is best wel een mooi paard. Stop following me. Oh. Nou, zo Zelda werd echt boos op ons. Dat was dus de herinnering die Link zich herinnert op het moment dat hij hier staat. Hij is natuurlijk heel veel vergeten omdat hij 100 jaar heeft geslapen. En we gaan verder met deze shrine. En als we dan deze shrine hebben opgelost, dan hebben we 8 heldenbollen. En met 8 heldenbollen kunnen we dus 2 extra hartjes gaan halen. We zijn binnen in deze shrine, oftewel tempel. En dit is een gevorderde krachtmeting. En daarin moeten we dus gewoon een wachter zien te verslaan. Een kleine wachter, wel te verstaan. Ik heb heel veel bompijlen. Ik heb een best wel krachtige nanobel. Maar eigenlijk wil je die nanobel dan natuurlijk niet hieraan verspillen. Dus kijken wat ik allemaal voor wapens heb. Oh ja, ik heb die meteorstaf, een 2-handig ridderzwaard, een ijszwaard. Dat ijszwaard is denk ik ook wel handig. Ik ga het met bompijlen en dit ijszwaard proberen. Oké, dan staat hij daar. En dan schieten we gewoon even lekker een bompijl op hem af. Dat gaat best wel veel leven vanaf. Kijk, als hij bij ons komt, dan gaat hij lopen hakken. En dan kunnen we hem dus raken. Oh, oké. Kijk, daar is hij weer. Nu kunnen we hem weer raken. Oh. Kijk, ik kan hem ook met mijn ijszwaard slaan. Zo, nice. Op, bompijl erop. En nog een bompijl erop. Ik ga heel veel bompijlen hieraan besteden, denk ik. Vind ik op zich niet zo erg, want ik heb er heel erg veel. Oké, nu gaat hij op een afstandje en dan komt hij zo naar ons toe. Denk ik. Als dat hem lukt tenminste. Dat lukt hem niet. Nice. Oké, we missen nu een keer. Maakt op zich niet zoveel uit. We moeten wel uitkijken dat hij ons niet raakt. Bompijl. Op, lekker. Nog één. Top. Nog één. Ah, de derde ging mis. Dat is jammer. Gaat hij weer daar staan? Eigenlijk moeten we hem dat gewoon laten doen. Als het goed is, komt hij dan op ons af. Gaat hij ons weer proberen te slaan. Pompel erop. En slaan die handel. Op, op. Oh, oké. Huh? Hoe doet hij dat? Hoe doet hij dat? Dat was knap. We moeten wel uitkijken dat we onszelf ook niet raken. Pompel. Komt hij maar. Pompel. Oké, nu komt hij dus van een afstand, komt hij op ons afrennen. Kijk, dit gaat hij dus doen. Dan kunnen we hem nu slaan met onze 2-handig ijszwaard. Gaat hij weg. Kijk, nu gaat hij op ons schieten straks. Maar niet zolang wij bompijlen op hem af. Oh, kijk. Nice. Nu kunnen we hem wel een paar keer raken. Raken we hem eigenlijk wel. Gaat hij wel leven vanaf?
Ja, daar gaat wel leven vanaf. Of niet? Nee, misschien ook niet hoor. Ik weet het eigenlijk niet zo goed. Nou ja, we zien het wel. Oh, mijn bompijlen zijn serieus bijna op. Ah! Ha. Ik dacht dat we dat wel zouden halen makkelijk. Maar dat blijkt toch wel eventjes wat lastiger te zijn. Nou ja, maakt ook niet uit. We hebben hem gehaald. We hebben nog 3 bompijlen over. We deden het even op de makkelijke manier, jongens. Gaan we even al die spullen oprapen die hij heeft gedropt. Tandwiel, schroef, veer, as, schroef. En pakken we deze nanobel ook wel weer op. Zo, hoppakee, nanobel. Dan ben ik ook wel benieuwd wat er daar in het kistje zit eigenlijk. Hier ligt nog wat trouwens. Een nanoschild plus, nice. Die wil ik sowieso ook wel eventjes meenemen hoor. Want die is behoorlijk sterk. Die kan wel goed helpen tegen de grote wachters natuurlijk. Wat zit er hier in deze kist? Ik hoop dat hier iets tofs in zit. Ik ben benieuwd. Een ridderspeer. Nou, hier hebben we helemaal niks aan. Die is ook echt niet sterk. Maar we hebben wel onze 8e heldenbol. En dat houdt in dat we strakjes gewoon lekker 13 hartjes hebben. En jullie weten wat we met 13 hartjes gaan doen. Want dat hebben jullie allemaal aan mij verteld toen ik vroeg hoe ik datgene moest pakken. Wat we straks dus gaan pakken. En als je het nog niet weet, dan moet je blijven kijken. En als je het wel weet, dan moet je eigenlijk ook gewoon blijven kijken. Hoppakee, een heldenbol, teken van heldhaftigheid. En we hebben er nu dus 8. En we zijn nu even terug in het Rito-dorp. Omdat ik weet dat hier een beeld staat waar we onze heldenbollen kunnen offeren. En dat moeten we dus gaan doen voordat we... Hey, ik ga eens eerst even met haar praten. Zal ik je een verhaal vertellen? Tuurlijk, ga maar een verhaal vertellen. Een energiek antwoord. Ugh. Vertel het eens. Er was eens heel lang geleden een man, mijn opa. Opa zat onder een grote boom op een grote berg, keek naar het noordwesten. Toen zag hij heel erg groot vogel, vloog de witte vogel achterna. En toen sprong de buik van de witte vogel plots open en daar zat iets belangrijks in. En dat was, nou wat was dat? Oh, dat weet ze niet meer. Maar ik weet wel waar de grote boom is. Nou, dan gaan we een keertje daar naar die grote boom. Ja, daar gaan we naartoe. Daar gaan we een keer naartoe. Niet nu, maar dat gaan we wel een keertje doen. Ah, ze is verdrietig omdat ze opa niet meer kan vragen wat er in de buik van de grote witte vogel zat. Ah, dat moeten we wel een keertje voor haar gaan oplossen, toch jongens? Dat is natuurlijk wel heel erg zielig. Hier ergens om de hoek staat volgens mij dat beeld waar we onze heldenbollen kunnen gaan offeren. Terwijl ik dit nog steeds wel een heel erg tof dorp vind. Als je zo hier rondloopt vind ik het nog steeds wel heel erg vet. Hier zo gaan we bidden en dan gaan we onze heldenbollen offeren voor een extra hartje. En dan gaan we straks gewoon nog een keer doen, zodat we 2 extra hartjes hebben. Dit is hartje nummer 1. En dit is hartje nummer 2. Hoppakee, vervolg nu je reis en breng de rust terug in Hyrule. En dan gaan we dus nu naar het Korokwoud. En ik ben heel erg benieuwd hoe dit eruit gaat zien wat we gaan doen. Want ik heb me hier heel erg lang op verheugd, jongens. Ik heb me hier echt heel erg lang op verheugd. We zijn dus in het Korokwoud. En je ziet al de korokjes daar weer naar boven in de boom gaan. Ik vind het ook nog wel weer een hele leuke plek in The Legend of Zelda Breath of the Wild, als ik heel eerlijk ben hoor. Zal ik even een lichtje aandoen? Zo, dan zien jullie mij misschien weer wat beter. Het wordt al behoorlijk donker. En kijk eens wat hier staat, jongens. Kijk eens wat hier staat. Kijk eens wat hier zit. Een stille prinses. Een stille prinses. Die gaan we eerst pakken. En dan gaan we het nu eindelijk doen. We gaan trekken aan dit zwaard. Aan dit... Nee. Kunnen we het niet? Hoe bedoel je het? Ontbreekt me aan doorzettingsvermogen. Oh, we moeten vasthouden. Kijk, we moeten het vasthouden. Trekken! Trekken! Come on! Hou vol, Link. Hou vol. Je kan het! Pak hem! Ah, yes! We hebben hem! We hebben hem. Ah, dit is zo vet. Kijk hem staan. Met het Master Sword, jongens. Dit is het sterkste zwaard in The Legend of Zelda. En ik hoop één ding. Dat dit ding dus niet kapot kan. Dat hoop ik wel. Als deze kapot kan, dan ga ik huilen, jongens. Ik hoop echt dat deze niet kapot kan. Ik ben benieuwd wat we nu gaan zien. Er komt ongetwijfeld nog een filmpje inderdaad. Je meester komt je halen. Tot die tijd zal je hier veilig rust. O, Zelda heeft hij hier natuurlijk gebracht. Door de resurrectieslaap zal hij zijn geheugen grotendeels kwijt zijn. Nou, Zelda ziet er hier niet goed uit, jongens. Zelda ziet er hier echt niet goed uit. Ik weet zeker dat hij naar je toe zal komen. Ja, ze ziet er echt behoorlijk gehavend uit. Oh, de Deku Tree praat ook met prinses Zelda. Dit is dus weer 100 jaar geleden, maar een behoorlijke tijd later. Toen ik in slaap ben gebracht en waarschijnlijk alle andere helden zoals Revali en al die andere Mifa.
Die hebben toen verloren. Mijn taak is nog niet vervuld, zegt Zelda. Het is iets wat ik moet doen. Ik voel hoe groot je toewijding is. Dit is wel vet hoor. De Deku Tree die gewoon even met Zelda gaat praten. Zodra hij terugkomt, kun je hem de volgende boodschap geven. Welke boodschap is dat? Zeg hem dat ik... Oh. Mogen we het nog niet weten? Ja, dat is waar. Maar ik ben toch wel heel benieuwd wat Zelda hier tegen mij zou willen zeggen, jongens. Ja, ze ziet hier wel een stuk vriendelijker uit dan in het vorige filmpje. Vinden jullie ook niet? Toen was ze nog niet echt... Toen was ze boos op ons. En nu hoopt ze dat we terugkomen. En het is dus inderdaad Zelda die dit zwaard hier in deze steen neerzet. Vet. Heel vet, jongens. Awesome. Hoppakee. Yep. Het Master Sword. Dat overigens ook natuurlijk bij de Limited Edition zat van dit spel. Daar zat dit zwaard ook bij. En hij staat daar zo boven op mijn kast. En we hebben hem. We hebben het Master Sword. Het Master Sword wilde ik zeggen. Het Master Sword. Hop, hop. Yes. Bam, bam. Lekker. Yeah. Alright. Wat je net zag, gebeurde hier 100 jaar geleden. Toen jij van het zwaard werd gescheiden. Heeft de prinses het hierheen gebracht, ja. Prinses Zelda is awesome. Dat weten we allemaal. Ze wist dat ik er goed op zou passen. Nou, dat heb je goed gedaan. Dat heb je goed gedaan, Deku Tree. Zelda zit dus nog steeds in het kasteel Hyrule om te vechten tegen Ganon. En we zijn hard op weg om ook terug te gaan naar het kasteel. Maar daarvoor moeten we nog wel één titaan fixen. Die titaan bij de Gorons. Haar glimlach is als de zon. Ik heb er veel voor over om die weer te zien. Ah, de Deku Tree is ook tof. We gaan Zelda proberen te bevrijden, Deku Tree. We gaan het gewoon proberen. En het gaat ons lukken. Het Master Sword, het meesterzwaard, het legendarische zwaard dat het onheil verdrijft met behulp van een mysterieuze kracht, kan alleen gebruikt worden door de uitverkoren held. Dat zwaard heet het meesterzwaard. Als je het gebruikt tegen Ganon of iets, of iemand onder invloed van zijn haat zal het een heilige licht uitstralen. Op zulke momenten komt de ware kracht van het zwaard boven, maar vertrouw niet veel op de kracht. Als je te pas en te onpas gebruikt, zal het beschadigd raken en uiteindelijk onbruikbaar worden. Als dat gebeurt, moet je wachten tot het zwaard weer herstelt. Het is ook niet verstandig om alleen op dit zwaard te vertrouwen als je Ganon wilt verslaan. Ik raad je aan om de titaan te bevrijden voordat je tegen hem opneemt. Oké, nice, vet. Dus we kunnen dit zwaard gewoon gaan gebruiken. Het Master Sword. Hij kan volgens mij dus niet kapot. Maar hij kan wel onbruikbaar worden en dan moet je dus wachten tot hij weer is opgeladen. Kijk, je ziet hier ook in dit menu dat naast het meesterzwaard dus een balkje staat, een blauwe balk. En volgens mij laat dat zien hoe ver die op dat moment is opgeladen. Deze kunnen dus allemaal kapot, al deze wapens. Maar volgens mij het meesterzwaard niet. Ik vind het super tof dat we eindelijk het meesterzwaard hebben. We kunnen lekker bosjes gaan hakken, zo steentjes op gaan rapen. Whatever we want. Waar we ook zin in hebben, we kunnen het gaan doen in The Legend of Zelda Breath of the Wild. En daarom vind ik dit zo'n gigantisch tof spel. Dat was het voor deze aflevering. Doe een blauw duimpje omhoog als je dit nou een toffe aflevering vond. Abonneer op mijn kanaal voor meer Nintendo Switch, Zelda en Pokémon video's. En dan zie ik jullie later. Mazzel!